Goedemorgen Dianta. Hallo, goedemorgen. Ik heb iets heel lekkers bij vandaag, want je bent genomineerd voor de Visit Limburg Awards categorie fietsvriendelijkheid. Oh, wat leuk. Wat een verrassing. Ja. Dankjewel voor de nominatie. Vertel nu eens, wat doen jullie hier eigenlijk? Mijn man Paul en ik baten hier B&B Het Hemelsvaart uit in Alken. En met Fietsen door Limburg bieden wij heel mooie fietstochten aan in de streek. Dat te combineren is met een verblijf bij ons in de Vierkantshoeve. En wat maakt jullie eigenlijk uniek rond het fietsen? Wij bieden e-bikes aan voor volwassenen en voor kinderen. En mensen kunnen bij ons uitgestippelde themaroutes volgen aan de hand van een routekaartje en een inspiratiefolder. En ze kunnen ook een picknickmand bestellen bij ons voor honger onderweg. En waarom moet ik en eigenlijk heel Limburg op jou stemmen? Wij zijn zelf enorme liefhebbers van onze streek en we willen dat ook op een laagdrempelige manier aan iedereen kunnen aanbieden. Dan ga ik zeker eens een keertje terugkomen, want het was een super bezoekje. Heel erg dankjewel. Graag tot ziens dan.